Elk strand heeft ze. Zeemeeuwen. En één van hen komt al je eten stelen. Marie en Melissa weten het nog niet, maar ze gaan hun snacks verliezen. Mm-hmm. Je bent op dieet. Ik neem dit in beslag. Nog een fijne dag. Wow, zo onbeleefd. Zo zijn zeemeeuwen. Ze komen altijd onuitgenodigd op picknicks. Tijd voor een wapenstilstand. We kunnen ons ontspannen. Dat zou je wel willen. Michael is klaar om aan te vallen. Rustig aan, Martin. Wacht even, ik hou je toch in? Dit is gespannen. De vechters staan oog in oog. En Michael heeft een zeer krachtig wapen. Het is geweldig om te richten. En het is sterk. Kijk naar de druk. Michael, time out. Ik moet herladen. Oh ja? Waar is de munitie? Arm ding, je hebt zo'n dorst. Tijd voor het laatste gevecht. We zullen het hem nu laten zien. Hoe vind je dat, Martin? Ik heb gewonnen! Dit is een geweldige plek om te bruinen. Laten we hier blijven. Waar is mijn handdoek? Oh, dat is onbeleefd. Kan je wat voorzichtiger zijn? Ja, ja. Ik zal het je recht zetten. Ik wou dat je opschoot. Maar de handdoek krijgt vandaag geen rust. Hé, hey, voorzichtig. Ik lig hier eigenlijk. Maar zand is niet het ergste. Oh, wie heeft je dit aangedaan? Ik moet het zand afschudden. Stop met me door elkaar te schudden. Het was veel rustiger in de badkamer. Denk er maar niet aan, je bent helemaal nat. Handdoeken hebben het altijd moeilijk op het strand. Maar hun eigenaars vinden het geweldig. Muggen zijn overal en zolang deze bloedzuigers in de buurt zijn, vergeet je een rustige vakantie. Dat is het, je bent klaar. Ik pak het geheime wapen. De muggenspray is altijd klaar om te gaan. Wie heeft er hulp nodig? Spuit, spuit! En het laatste schot. Nu moeten de muggen van ons wegblijven. Blij dat ik je kan helpen, juffrouw. De muggen zijn weg. Nu kunnen we ontspannen. Er zijn genoeg schatzoekers op elk strand. Je herkent ze aan hun metaaldetectors. Ik vraag me af of we vandaag geluk zullen hebben. De metaaldetector is een geweldige detective. Hij heeft maar één doel. Iets waardevols vinden. Bingo, daar is het. Laten we eens kijken. Ja, dit is zeker een schat. Tijd om te graven, baas. Kom op, doe wat moeite. Ik zei het je, hier is de schat. Maar dit is niet het soort schat waar Michael van droomde. Laten we naar huis gaan. Dit strand is leeg. Wees niet verdrietig, baas. Volgende keer meer geluk. Watermeloen is het beste zomergerecht. Het is zoet, sappig en koud. Heerlijk. Ja, ja, ga door. Laten we eens kijken wat je over een paar minuten te zeggen hebt. De watermeloen heeft een kleine bijwerking. 1, 2, 3, rennen! Ik zei het je toch? Welkom in de badkamer. Oké. Ik moet de watermeloen opeten. Tot de volgende keer, maatje. Geloof me, je bent nog niet klaar. Als je bruin wilt worden, moet je bescherming dragen. Marie breekt deze regel nooit. Nu kan de zon haar niets meer doen, dankzij de zonnebrandcrème. Jij werkt terwijl ik rust. De zonnebrandcrème zal me niet in de steek laten. Het is als een ervaren atleet. Hij duwt alle zonnestralen weg. Raak haar niet aan! Maar zelfs kampioenen worden moe. Ik heb hulp nodig. De zon wordt alleen maar feller. We moeten wat meer zonnebrandcrème opdoen. Dat is beter. Hey. Terug aan het werk, partner. Waarom zwem je vandaag niet met een zwemband? Klaar, maatje? Laten we in het water gaan. Het is leuker om met een ring te zwemmen. Zelfs voor een groot kind. Woehoe! En de ring is ook blij. Hij doet eindelijk waarvoor hij geboren is. Het is zo saai op het land. Mijn vakantie komt eraan. Dus het is tijd om een koffer te pakken. Ze hebben me eindelijk van de plank gehaald. Oké, geef me je spullen. Wie gaat het opvouwen? Ik moet alles zelf doen. Marie heeft grote plannen voor deze vakantie. Zo groot dat de koffer niet meer dicht kan. Stop met me onder druk te zetten. Ik ga dit niet allemaal dragen. Maar Marie geeft nooit op. Ze zal aan de koffer moeten uitleggen dat hij dicht moet.
Oh mijn hemel, ik geef het op. Ik zei toch dat het beter is je niet te verzetten. Tijd om van mijn zomer te genieten. Het is een mooie dag om in de zon te liggen. Maar Melissa's huid zal haar niet dankbaar zijn als ze verbrandt. Het is veiliger met de zonnebrandcrème. Oh nee, Melissa lijkt de lotions verwisseld te hebben. Ze heeft geen zonnebrandcrème gebruikt, ze heeft bruiningscrème gebruikt. En dit is zeer gevaarlijk spul. Het is het beste hulpje van de zon. Ze was niet op haar hoede. Val aan! En de zon valt onmiddellijk aan. Dit duo werkt heel soepel. Oef, waarom is het zo heet? Mijn huid voelt aan alsof het in brand staat. Hoe heb ik ze door elkaar kunnen halen? Geen paniek, baas. Jij bent degene die een kleurtje bestelt. Dus hier ga je. Strandrotsen lijken een rustig leven te hebben. Maar dat is niet altijd waar. Er is altijd wel iemand die een steen in de zee wil gooien. Waarom schudde je zo hard met me? Ik word misselijk. En gooi! Het vliegt zo ver. Michael is zo trots op zichzelf, maar de steen heeft het moeilijk. Help! Ik wil op de kust liggen, niet op de bodem van de oceaan. Waarom ben ik zo bleek? Sorry, er is geen tijd om te zonnebaden. Ik zal mijn geheime wapen moeten gebruiken. De zelfbruiner weet wat hij doet. Hij pakt de juiste kleur zo goed op en begint wat schoonheidsmagie te werken. Ja, voeg hier meer bruining toe. Ik wil dat iedereen denkt dat ik net uit de zee kom. Maar het lijkt erop dat de kunstenaar zich heeft laten meeslepen met het proces. Zelfbruiner kan je huid en je kleren verven. Houd in de gaten. Geweldig, de zon is verborgen achter de wolken. Ik voel me veel comfortabeler op deze manier. Maar niet slapen. Het is tijd om je werk te doen. Mensen, je licht geven. Ik kom nu bij je, Melissa. Het is de taak van de zon om te schijnen en te branden. Het is tijd om een zonnebril op te zetten. Oh nee, je mag hier niet binnenkomen. Zonnebrillen laten hun eigenaar niet gewond raken. Hey, dat is niet eerlijk. Maak je klaar om te vechten. Laten we eens kijken wie de sterkste is. De zon heeft verloren. De zonnebril wint met de score 1-0. Ik wil iets kouds en verkwikkends. Niet genoeg. Het is een zomerfeest. Dat is ook niet goed. Dan is de voor de hand liggende keuze king size. Perfect. Laten we deze cocktail maken. Voor een barman is het een fluitje van een cent. Laten we de ijsblokjes toevoegen. Geen zomerdrankje kan zonder ze. Kom op, barman. Doe er wat limonade bij. We vervelen ons. We zijn er bijna. Er is alleen nog een rietje over. Waar is dat voor? We hebben haar niet uitgenodigd voor ons feestje. Oh, dat is oké. Ze kan blijven. Uw drankje is klaar, meneer. Oh, dat is goed. Lekker koud. Maar de ijsblokjes hebben het moeilijk. En ze beginnen te smelten. Niet drinken. Gewoon niet drinken. Maar Michael kan nu niet stoppen. Waarom geeft niemand erom hoe het met het ijs gaat? Marie zou alles doen voor een mooie strandselfie. Alles. Maar ze kan niet veel meer doen. Haar telefoon zal haar dat niet in dank afnemen. Ze heeft een waterdicht hoesje nodig. Nu zal de telefoon beschermend zijn. Heb je dit echt nodig? Het is moeilijk om te ademen. Ze sleurt mij ook het water in. Waarom gebeurt dit met mij? Dit is niet leuk. Ik hoop dat ik niet verdrink. Maar de koffer doet zijn werk perfect. Eindelijk is het voorbij. Ik ben vrij. In de zomer is de AC je beste vriend. Het redt je van de hitte. Laten we de stroom op laag houden voor nu. Oh, lekker cool. Kun je je werk doen? De airconditioner is een harde werker. Hij werkt zo hard als hij kan. Maar het is niet goed genoeg. Kom op, ik weet dat je het nog beter kan. De wens van de eigenaar is wet. Is dat beter? Nee, alleen turbomode zal helpen. Is dat genoeg? Haal vol, Melissa. Brrr, ik denk dat dat te veel is. Oké, je hebt het. Laten we het rustiger aandoen.
Vond je onze video leuk? Welke andere objecten zou je graag tot leven zien komen? Vertel het ons in de comments. Geef deze video een like en klik op het belletje, zodat je nooit meer een video van ons kanaal mist. Abonneer je op Troom Troom Select en vertel het ook aan je vrienden.